belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Hidden Green Movement, een nieuw project voor veel mensen, maar jullie zijn er al heel lang mee bezig. Wat is het precies? Ja, de Hidden Green Movement is een project, een positieve bewustwordingscampagne, zodat iedereen op Curaçao weet dat er lokale productie is, zowel van voedselproducten. Het gaat niet alleen om landbouwproducten, maar bijvoorbeeld ook om kaas, honing. En dat iedereen trots kan zijn en kan smullen van die heerlijke producten die we hebben op Curaçao. Want je noemt nu producten die niet iedereen weet, ik weet ze ook niet allemaal. Maar dat is zeg maar ook de bedoeling, om te zorgen dat mensen het weten. Ja, ons project heet niet voor niets de Hidden Green Movement. Het is nu nog heel erg verborgen wat er op Curaçao allemaal wordt geproduceerd, hoe het wordt geproduceerd, wie het produceert. En dat gaan wij veranderen met onze campagne. Waarom zijn jullie deze campagne begonnen? We hebben allebei verschillende redenen. Maar 10 jaar geleden kwam ik terug naar Curaçao en toen vond ik heel erg... toen zat ik al met mijn eigen achtergronden van permacultuur. Ik ben ook fotograaf. En toen had ik zoiets van, ik zie heel veel landbouw, maar we horen niet zoveel over landbouw. Dit is al 5 jaar geleden. Toen dacht ik in één keer van, wacht even, hier moet verandering in komen. Ik ben een beetje een activist, maar een positieve activist. En dus daarom wilde ik daar verandering in brengen. Van we moeten laten zien dat er lokale boeren op Curaçao zijn. Dat we trots zijn op onze boeren, want het is geen makkelijk vak en zeker niet op dit eiland. En we kunnen ze allemaal supporten door meer lokaal te gaan kopen. Ja, want dat hoort er ook bij. Hè? Het is niet alleen interessant om te weten dat ze er zijn, maar ook dat we daadwerkelijk die producten gaan kopen. Precies, want als we ze niet kopen, dan kan een boer zijn ding ook niet kwijt. Wat moet je dan overwinnen? Overwinnen is misschien niet het goede woord, maar wat moet je daaraan doen? In eerste instantie zorgen dat mensen weten dat er lokale producten zijn. Daarnaast zijn er ook mensen die misschien een bepaalde angst hebben of niet vanzelf lokale producten willen kopen. Ja, dat klopt inderdaad. Veel mensen zijn zich niet bewust dat er op Curaçao heel veel producten zijn. Dus in eerste instantie is het echt een bewustwordingscampagne dat we onder andere met fotografie laten zien. En wij geloven heel erg in seeing is believing. Dus dan kunnen mensen daar ook doorzien dat het er is. Maar daarnaast zijn er ook wel bepaalde vooroordelen over dat producten niet minder lekker zijn. Of dat, ik merk dat er nog wel wat weerstand is als mensen eenmaal weten dat er lokale producten zijn. En daarvan laten wij zien van nee, maar je kan het heerlijk klaarmaken. Er zijn hele goede recepten. En wat je ook ziet is dat producten ook veranderen. Dus producten die in het verleden niet lekker waren, zijn nu wel heel lekker. Mensen moeten niet afgaan op een negatieve ervaring van 10 jaar geleden. Correct. Een voorbeeld is de komkommer. Dat was vroeger misschien heel bitter, maar nu is het gewoon lekker fris. Dus ja. Seeing is believing. Nou, als fotograaf ben je daar natuurlijk helemaal mee bezig. Wat kunnen we daarvan verwachten? Wat we gaan doen is, we hebben zeg maar 12 iconen. Het zijn niet echte iconen, maar we hebben 12 boeren uitgekozen waarbij we elke maand 1 boer helemaal in het daglicht brengen. Dus helemaal naar buiten brengen door middel van een mooi portret, een reportagedag op het land en een kort filminterview. Aan de hand van die content gaan we ook onze social media content schrijven, of is al voor een deel geschreven, via een bepaalde strategie voor alle doelgroepen. En ook voor de media, eigenlijk voor alles en iedereen is het beschikbaar. Voor de supermarkten is het beschikbaar, voor de restaurants kunnen ze gebruiken. Dus het is eigenlijk een toolbox waarmee we deze hele movement tot stand kunnen brengen. De boeren zijn heel zorgvuldig uitgezocht door verschillende technische achtergronden of verschillende culturele achtergronden, maar ook leeftijdsgroepen. Want we hebben ook jonge boeren en we hebben natuurlijk ook heel veel boeren op leeftijd. En verder willen we iedereen eigenlijk uitnodigen, want we zijn echt samen de verandering. Dus als er boeren zijn, als er koks zijn die lekkere recepten hebben van lokale groenten, of als er beleidsmakers of de overheid of onderzoekers, wetenschappers, als zij kennis willen delen wat te maken heeft met meer lokaliseren, meer lokaal kopen of lokale landbouw, kunnen ze dat bij ons delen met hun blog door een kort filmpje met hun telefoon te maken of een artikel te schrijven met fotootjes erbij. En dat kunnen wij dan weer delen op onze website, waarbij iedereen dus weer kennis kan opnemen. En dat
integreren we ook weer in onze social media. Waar kunnen we dat vinden? Waar kunnen mensen sowieso informatie vinden hierover? Ja, dat is heel mooi. Wij hebben een website ontwikkeld. Die gaan we ook 1 oktober onthullen. Maar we hebben daarnaast ook een logo ontwikkeld. Met het logo laten supermarkten heel duidelijk zien welke producten van Curaçao komen. En in de restaurants, wij dagen restaurants uit om gerechten te maken waarvan 80% van lokale producten is gemaakt. En die restaurants die voeren ook het logo bij dat gerecht. Dus dan kan jij als gast in een restaurant heerlijk lokaal eten. Dus we moeten nu nog even afwachten tot 10 oktober. Yes! Maar op de social media kan je al een sneak peek zien. En hoe kunnen we dat vinden? Op Hidden Green Movement. Ja. Zullen we dat gaan doen? Facebook en Instagram. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.